voor degene dat kan niet komen vanavond, zal het wel opgenomen worden. Praise God. Ja, Amen. Nou, laten we beginnen met een woord van gebed. Brother Massimo kan niet komen, so laten we beginnen. vamos a iniciar con la oración. Amen. Praise God. Amen. Heer Jezus, wij danken u en prijzen voor vanavond. Wij bidden in de machtige naam van de Heer Jezus dat u zal met ons zijn. Dank voor iedereen dat is gekomen. Dank voor iedereen dat is bezig om dit les te volgen. Ik bid in Jezus' naam, help ons Heer om ons best te doen wanneer het komt om te prediken en te leren. Heer, wij willen andere mensen bereiken met de evangelie. En ik bid in Jezus' naam, help ons Heer Jezus om de beste dat wij kan wel zijn in u. In Jezus' naam. In de naam van de Heer Jezus Christus. Halleluja. Amen. Praise God. Praise God. Amen. Ik heb jullie een Word document gestuurd via WhatsApp. Ik Yo hoop te dat, mandé un documento un documento en el WhatsApp. ik hoop dat jullie allemaal kunnen het openen. Yo espero que todos Ik lo niet. puedan abrir. Ik kan het niet openen. Ik weet niet welk programma ik daarvoor moet gebruiken. Ja. Ik heb... Word? Weet je, als je het mij zal via WhatsApp je e-mail naar mij toesturen, ik kan wel via e-mail naar je toesturen. Ja, doe maar. Oké? Ja, doe ik. Oké. Maar ik ga wat staat in de Word document ga ik wel behandelen. Praise God. Maar het was voor wat ik ga vanavond behandelen. Que voy a tratar hoy, esta noche. Staat wel in die Word document dat ik heb naar je toegestuurd. Oké, super. Eso está escrito en el documento que te mandé, sí. Als je een probleem met het openen van de Word document, laat me weten en ik kan wel weer naar je e-mail sturen. Cuando tienes un problema para abrir, te puedo enviar de nuevo al correo electrónico. Amen, praise God. Nou, de afgelopen 2 lessen, wij zijn bezig geweest om een sermon om op te bouwen. Nosotros hemos tratado de construir un sermón. En we hebben wel hoe je kiest wel een titel en je vers voor je boodschap. Y cómo escoges un título antes del mensaje. En vanavond gaan we, en we hebben ook de introductie behandeld, wat je hebt nodig om een goede introductie te hebben. Y también hemos tratado sobre la introducción para tener una buena introducción. Amen. En praise God, vanavond gaan wij door met de preek en leerpunten. Praise God, de lichaam eigenlijk van je preek. En esta noche vamos a hablar sobre el mensaje, cómo necesitamos colocar el base para un buen mensaje. Praise God, praise God. Amen, amen, praise God. Even kijken. Ik zie iets fout hier. Laat me even 2 tellen iets corrigeren. Hermano White va a corregir algo. Ja, heeft dingen klaargemaakt, maar het is niet goed gegaan. Even kijken. Ella prepara algo, pero todavía hay algunos errores. Heel snel checken. Het ziet goed uit. Y ya está bien. Amen, praise God. Amen. Yo le amén. Gloria a Dios. Nou, amen. Come on. Sorry, ik ben even weer iets aan het, de presentatie die ik heb hier voor jullie aan het corrigeren. Dus het, voor een of andere reden, het geeft wel foutmelding. Sorry. Yo estoy corriendo la presentación porque me da un anuncio que da un error. Okay, hopefully this is good. I know what I have to do. 2 tellen. Dos segunditos. Ja, sorry. No hay problema. Ja, het is technische problemen. Ik heb een andere oplossing. Hemos tenido unos fallos técnicos. Yeah. There we go. That should fix it.
go. Opgelost. Amen. Amen. Ja, Praise ja God. soluționăm Mano White Amen. el problema. Amen. Praise God. Amen. Amen. Nou, praise God. Wij hebben al net gesproken over de introductie afgelopen week. Ya hemos hablado sobre la introducción, como hacer una introducción. Zie, de introductie moet een hunger naar Gods antwoord creëren. En la introducción necesitas colocar un hambre para las personas para escuchar la palabra de Dios. En die preekpunten, de dingen dat je zal geven, Los puntos de predicación, las cosas que te vas a compartir, moeten de voeding geven voor that hunger. Praise God. necesitas dar alimento para tener ese hambre. Wat bedoel ik bij a punt? In other words, what is a punt? ¿Qué es un punto? Amen. Praise God. What is a punt? ¿Qué es un punto? Amen. Een punt is een Bijbelse gedachte, enkelvoud, die het hoofdonderwerp van de les of preek ondersteunt. Un punto es un pensamiento bíblico singular que respalda el tema principal de la lección o sermón. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. God is good. Amen. Dat is eigenlijk wat een punt is. Okay? Ese es que es un punto. Amen. Ik word wel, wacht even. Praise God, praise God. Amen. Ik dacht dit zal gebeuren vanavond. De moment, mijn vrouw is niet aanwezig. Iedereen is naar de Bijbelstudie gegaan in Utrecht. En met onze gasten. Todos se fueron al estudio bíblico en Utrecht. Amen, amen. En nuestras visitas. Praise God. So ik ga uitleggen vandaag over onze punten. Hoe gebruiken we wel punten in de preek? Y hoy voy a enseñar cómo usar puntos en la predicación. Amen. Praise God. Praise God. Even kijken. Nog weer een klein ding. Ik moet wel. Oh, praise God. Gloria a Dios. Amen. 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 Even kijken. Dit gaat. Oké, even dit. Praise the Lord. Amen. I apologize for the technische problemen dat ik heb vanavond. Amen. Amen. Quiero darme mis excusas por los problemas que tengo con la presentación hoy. Amen. Dit zijn de drie altijd bij het maken van punten. Esos son los tres puntos que siempre están fijos para hacer puntos. Amen. Wanneer je een punt maakt in je preek. Que cuando hace un punto en la predicación, Altijd beperk het tot één gedachte tegelijk. solamente lo coloca un pensamiento en no varios. Amen. Praise God. Ik zie heel veel mensen dat wanneer they preek, Yo veo muchas personas que predican, they begin met één punt en they maakt dat punt niet af. we ven un punto y no terminan con el punto. En die gaan van één punt naar een ander punt en terug naar de eerste punt. Nee, dat is niet de bedoeling. Van de un punto al punto B y después del punto B regresan al punto A. Amen. Nummer 2. Altijd onderzoek de Bijbel en geef versen om het punt te ondersteunen. Segundo es siempre haga alguna investigación bíblica y proporciona versículos que respaldan el punto. Oké, vergeet niet dat het is zo zegt de Heer en niet zo zegt de leraar of prediker. Y así dice el Señor y no así dice el maestro, el predicador. Veel mensen, wanneer they geven een punt, Cuando da un punto, they vergeet om de punt te onderbouwen met het woord van God. y no usan cuando lo olvidan de sostener el punto con la palabra de Dios. Amen. Laat het woord van God, je moet het woord van God gebruiken in je preek. Tú necesitas usar la palabra de Dios en tu predicación. Amen. Praise God. Punt nummer 3. Altijd maak uw punt duidelijk en gemakkelijk te begrijpen.
Y siempre deje su punto claro y fácil de entender. Amen. Ik hou persoonlijk om enkele punten met numbers te geven. Y a mí me gusta dar puntos con números. In bijzonder als ik geef een les. Y cuando doy una enseñanza, Net als je ziet hier. como aquí, Maar was het, als je bent aan het preken, je kunt wel toch punten maken. cuando estás predicando puedes hacer puntos En je hoeft geen number te gebruiken. y no necesitas usar números, Maar het is heel duidelijk in je preek what your point is. pero necesitas aclarar cuál es tu punto. Amen. Praise God. Zie, de bedoeling is dat je, ik zeg het vaak tegen jonge predikers. El propósito que yo siempre digo a los predicadores jóvenes, De bedoeling is wanneer je preekt, je leidt de luisteraar van point A naar point F. que necesita guiar de punto A hasta el punto F. En andere weg, je neemt hem door B en C en D en E. Y necesita pasar por A, B, C, D, E, F. Ik heb zo vaak mensen gehoord prediken. Yo he escuchado a mucha gente predicar En ik zal zeggen, ik zal niet willen dat hij mij instructies geven om ergens naartoe te gaan. y yo no quiero que me dan instrucciones para guiarme a un destino. Als ik zeg, hoe kom je bij de kerk in Leeuwarden? Como vas a la iglesia en Leeuwarden, Begin je te vertellen, nou, je vertrekt vanaf Kampen. tú sales de acampen Maar dan beginnen they over ergens anders te praten. En nadat je Kampen verlaten. después hablan de otra cosa, cuando dejas de acampen. En dan komt terug naar een ander point waar eigenlijk je moet eerst het over gesproken voordat je die andere point hebt gesproken. Y necesita hablar de un punto para ir al otro punto. En het is geen wonder dat mensen gaan de preek niet volgen. Y no es un milagro que la persona no lo puede seguir la predicación. Omdat er is geen definitief, je ziet dat er is geen definitief weg dat they zijn aan het volgen. No es un camino definitivo que lo estás siguiendo. Praise God, praise God. So, dit zijn 3 punten dat je moet altijd doen. Y esas son unas cosas que son muy importantes de hacer. Amen, praise God. Nou, even kijken. Sorry, even kijken. Hoe u punten uit een schriftgedeelte kunt halen. Hoe doe je dat? ¿Cómo extraer puntos de un pasaje de las Escrituras? Amen. Je hebt je vers gekozen en je weet wat je onderwerp is. Tú has escogido el versículo, sabes que es tu sujeto. En je wil op een ordelijke manier je onderwerp aan de mensen geven. Y tú quieres en una manera de orden estructurado que es dar la palabra de Dios a las personas. So, hoe vind je die punten uit die schriftgedeelte dat je hebt ook gekozen? ¿Y cómo extraer los puntos de un pasaje de las Escrituras? Nou, nummer 1, door de Heilige Geest. Primer punto, por medio del Espíritu Santo. Amen. De Bijbel is het levende woord van God en spreekt op vele manieren tot al Gods kinderen. De eerste en belangrijkste manier is om door de Heilige Geest te laten leiden. La Biblia es la palabra viva de Dios y habla a todos los hijos de Dios de muchas maneras. Y la primera y más importante manera es permitir que el Espíritu Santo te dirija. Perdón. Amen. Bid en zoek Gods Geest. Busca al Espíritu de Dios, Laat God spreken tot u. porque el Espíritu de Dios habla contigo. Amen. Praise God. Hij is de bron van onze wijsheid. Es el fuente de nuestra sabiduría. Amen. Wij moeten naar God gaan en laat hem tot ons spreken. Necesitamos ir a Dios y que Dios nos habla. Amen. Praise God. Punt nummer 2. El número 2, Context van wat er wordt onderwezen.
En contexto de se está enseñando. Context is een must voor nauwkeurige Bijbelonderwijs. El contexto es imprescindible para una enseñanza bíblica precisa. Amen. Verleden week hebben we wel over dat gesproken, hoe belangrijk context is. Y nosotros hemos visto que importante es el contexto. Als u uit de context gaat van wat er wordt onderwezen, zal u van leraar naar een interpreteur van de Bijbel gaan. Porque cuando no estudias el contexto, tú cambiarías de un maestro a un intérprete de la Biblia. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Wij wil blijven in wat het woord van God zegt. Praise God. Y nosotros queremos quedar que dice la palabra de Dios. Laat het woord van God het zelf interpreteren. Praise God. Que la palabra de Dios por sí mismo se interprete. Amen. Number 3. Door Número commentaren. 3. Por medio de comentarios. Ja, amen. Het lezen van wat andere mannen van God over de schrift hebben geschreven zal u helpen met uw punten en vaak u nieuwe ideeën geven voor uw eigen punten. Amén. Número 3. Leer lo que otros hombres de Dios han escrito sobre las escrituras te ayudará con tus puntos y a menudo generar nuevas ideas para tus propios puntos. En natuurlijk kun je heel veel informatie op het internet vinden, maar wees echter voorzichtig met wat u leest. Er wordt gezegd, eet het vlees en spuik de botten uit. Sorry. Gran parte de eso se puede obtener de la internet. Sin embargo, ten cuidado con con lo que lees, come la carne y escupe de los huesos. Amen. De internet is een grote hulp met het opbouwen van een preek. El internet es una gran ayuda para construir un mensaje. Ik bedoel, als ik keek vroeger, wij moesten allerlei soort boeken hebben. Antes necesitamos tener muchos libros. Een van de eerste boeken ik heb gekregen was het grote Strong. boek, The Strong's Concordance, praise God. El primer libro que yo tenía era Strong's Concordancia de Strong's. En dat is hoe wij moesten onze Bijbelversen opzoeken. Y así necesitaba seguir un título. Amen. Broeder, ik heb een vraag. Ja. Als je nou een hele grote onderwerp had, Ja. over gerechtigheid of God, dat heel vaak voorkomt, hoe ging je daar dan mee om? Nou, ik lees vaak wat andere men heeft wel over geschreven. En net als ik zei, soms was het... go ahead, vertellen. Perdón. Mi pregunta es cuando él mostró el concordancia de Strong y cuando una palabra tiene mucho, se encuentra mucho en la Biblia, la pregunta era cómo lo estaba estudiando eso. Zie, ik heb een idee hoe ik wil, zeg maar, rechtvaardigheid beschrijven. Entonces yo tenía una definición como que ella escribir justicia. Maar ik kan het niet goed, ik kan niet in goede woorden komen, zeg maar. Entonces no podía seguir a las buenas palabras. En ik zoek dan wat andere mensen heeft ook geschreven over rechtvaardigheid. Entonces yo miraba que escribía las otras personas sobre la justicia. En misschien lees ik iets dat ik denk, nou, dit beschrijft het precies hoe ik wil rechtvaardigheid beschrijven. Y entonces un escritor describió bien la palabra justicia como Emmanuel quería. En misschien heeft hij wel een paar punten dat hij heeft geschreven. Entonces de pronto escribió algunos puntos. En ik denk, hey, ik kan wel dat gebruiken. Entonces yo lo puedo usar. En ik gebruik het, was het op een manier dat ik het wel best uitleggen. Entonces lo escribo de una manera que yo lo pueda explicar bien. Maar was het, net als ik zei, je moet voorzichtig zijn met wat je leest op de internet. Entonces necesita tener cuidado con que lees en el internet. Amen, praise God. Het is een geweldige bron van informatie. Es un buen fuente de información.
Maar er is ook heel veel troep op de internet ook. Pero también hay mucha basura en el internet. En je moet echt goed gefundeerd in het woord van God zijn wanneer je begint te zoeken. Debe estar muy bien fundamentado con la palabra de Dios. Praise God, praise God. Ik hoop dat helpt een beetje, Patrick. Zeker, vroeger had ik het ook hetzelfde probleem. Had ik het probleem dat ik een groot woord wilde zoeken. Ja, In songconcordantie, maar kwam ik er niet meer uit. ja, Omdat ja. het woord veel te breed is. Ja, ja, ja. Nee, ik snap het. Maar ik heb ook iets erover. Ik denk dat is de volgende punt. Pardon. Word studies, praise God. Amen. Amen. Dat is de volgende manier. Word studies. Een goed woordenboek helpt u om een specifiek woord te verduidelijken, om een punt op te bouwen. Dus un estudio un diccionario bíblico Ja. es un buen diccionario te ayudará a aclarar una palabra específica sobre la que construir un punto. Amen. Soms is just gewoon een woordenboek ook helpzaam. Praise God. Y a veces un diccionario normal, Ja. secular también es suficiente. Nou, hier is iets dat is heel belangrijk. Zorg ervoor dat wanneer u een woord gebruikt om een punt te maken, Tenga cuidado que cuando usa una palabra para señalar que esa palabra significa dat het woord hetzelfde betekent in andere talen. lo mismo en otros idiomas. Amen. Ik heb dat ook vaak gezien bij, predikers. Entonces a veces también ha visto en predicaciones. They komen en they zal een preek geven en they spreken geen Nederlands. Entonces ellos no hablan en holandés. En hun punt, eigenlijk, they maken punt over een bepaald woord. Entonces hacen un punto sobre alguna palabra En de woord is eigenlijk anders in Nederlands. y la palabra es otro en holandés. En dat soms kan wel heel vervelend zijn. Y puede ser muy irritante. Praise God. So, en voor ons het preekt door een vertaler. Entonces cuando alguien traduzca, Let op dat de woord is hetzelfde in de andere taal. entonces es muy importante que la palabra es lo mismo que en el otro idioma. Amen. Zorg er ook voor dat u het woord in het oorspronkelijke taal van het Hebreeuws of Grieks controleert. Y también asegúrese de verificar la palabra en su idioma original, hebreo o griego. Amen. Soms ben ik echt verbaasd wat de verschil is. En er is zeg maar wat het is in Hebreeuws en ook in Grieks. Y me parece a veces me estoy asombrado que la diferencia entre palabras en hebreo y en griego. Amen, amen, amen. We zijn net als even, we zijn bezig over je punten te spreken vanavond. Entonces estamos hablando sobre los puntos. So now je begint deze punten te verzamelen. Entonces estás recogiendo, colectando esos puntos. Je hebt wel daarover gebeden. Hemos sobre orado. Je hebt, je begint je preek op te bouwen. Y estamos construyendo la palabra, la predicación. Maar hoe past u hoe uw punten moet toepassen? ¿Cómo aplicar tus puntos? Amen. Hoe uw punten moet toepassen. ¿Cómo aplicar tus puntos? Amen. Praise God. Nou, de eerste is, je moet eigenlijk aan die luisteraar bedenken. Primeramente necesita pensar sobre al oidor. Denk aan de luisteraar. Denk aan de persoon die is aan het luisteren. Necesitas pensar cómo recibe la palabra. Amen. Je moet rekening houden met de groep mensen met wie u spreekt. Als voorbeeld, hun culturen, hun taal, hun situatie. Tienes que considerar el grupo de personas con las que estás hablando, sus culturas, sus idiomas, su situación. Amen. Praise God. Als voorbeeld, hoe zou dit punt de tiener helpen? ¿Cómo ayudará este punto al adolescente? Hoe zou dit punt de alleenstaande moeder helpen? ¿Cómo ayudará este punto la madre soltera? Hoe zal dit punt de werkeloos helpen?
y cómo ayudar a esta persona, la persona desempleada. Nou, ik heb toegevoegd, de Bijbel is een boek voor iedereen en voor elke gebied van hun leven. La Biblia es un libro para todos y para cada área de sus vidas. Nou, de succesvol leraar, een predikant, zal zijn les of preek voorbereiden om aan de behoeften van de kerk te voldoen. El maestro predicador exitoso prepara su lección o sermón para satisfacer las necesidades de la iglesia. Dat is als ik ben bezig mijn preek voor te bereiden. Cuando yo estoy preparando el mensaje, En nadat la predicación, ik weet wat God heeft op mijn hart geplaatst. y yo sé que Dios ha puesto sobre mi corazón, Ik denk aan hoe kan dit best mijn kerk en kampen dienen. ¿cómo puede ayudar la iglesia de Campen? Nou, ik heb dit niet opgeschreven, maar er is een verzoeking dat je moet wel niet ingeven aan. Hay una tentación que no debes caer. En dat verzoeking is om tot één persoon te prediken. En la tentación es que uno no hable a una persona. Bouw nooit je preek rond dat je wilt dat één persoon bereiken. Que tú solamente quieres alcanzar una persona. Er is niks, ik vind het zo vervelend. Me parece tan irritante Als ik daar zit cuando yo estoy sentado allá en ik weet dat ik ben de enige dat de voorganger is bezig over te prediken. entonces que la única persona que está hablando del predicador soy yo. Ik had een keertje meegemaakt waar de prediker was aan het spreken over werkloosheid. Había una vez un pastor que estaba predicando sobre el desempleo. Ja, en ik was de enige daar dat was werkloos. Y yo era la única persona que era desempleado. Zo, voor mij was duidelijk aan wie hij was bezig over te spreken. Entonces era muy claro sobre quién está hablando. En dat vind ik wel vervelend. Y me pareció muy irritante. Als voorganger, als ik heb iets tegen u te zeggen, Cuando yo necesito decir algo como pastor, dan zal ik naar je toe gaan en met je praten. entonces voy hasta ti y te hablo. Ik wil nooit mijn preekstoel gebruiken om achter te staan en zeg maar om u te corrigeren. Y yo no estoy allá en el púlpito para corregirte. Amen. Praise God. Dat is niet de bedoeling. Praise God. Eso no es el propósito. Wanneer u preekt het woord, Cuando predicas la palabra, preek het woord voor iedereen. Praise God. entonces predicas la palabra para toda persona. Als iemand voelt, was het conviction? Wat is het helpen hier Patrick Bus conviction in Nederlands? Overtuiging. Als iemand wordt overtuigd ervan. Cuando alguien es convencido de esto, Amen. That's iets anders. Praise God. es otra cosa. Ik was bezig tot iedereen te spreken. Praise God. Yo estoy predicando para todas las personas. Amen. Preek aan de kerk, niet aan een persoon. Predica a la iglesia y no a una persona solo, no a una sola persona. Amen. Amen. Praise God. Punt nummer 2. Hoe uw punten toepast. Praise God. ¿Cómo aplicar los puntos? Amen. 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 Gebruik illustraties. Usa ilustraciones. Nou, ik hou van illustraties. A mí me encantan las ilustraciones. En als je ooit naar een van mijn preeks geluisterd, je zal zien dat ik gebruik vaak illustraties. Cuando ya has escuchado la predicación, has notado que yo uso mucho ilustraciones. Maar u verspilt uw tijd als degenen die luisteren uw les of preek niet kunnen begrijpen. Estás perdiendo el tiempo si lo que están escuchando no entienden tu lección o sermón. Als ik aan die illustratie niet begrijpen, Cuando no entienden la ilustración, dan gebruik het niet. entonces no lo usas. Maar dat is ook geldig voor je hele preek.
Pero se aplica para toda la predicación. Als de mensen gaan echt niet begrijpen wat je bent aan het uitleggen, Cuando la persona no entiende que tú estás explicando, je verspilt je tijd voor degene die luisteren. estás perdiendo el tiempo para los que escuchan. Amen. Praise God. De Bijbel is niet gegeven om onze kennis te vergroten, maar om ons leven te veranderen. Praise God. La Biblia no fue dada para aumentar nuestro conocimiento, sino para cambiar nuestras vidas. Amen. Dat is echt een grote amen daar. Amén. Dat is un gran amén. Amen. De Bijbel, kijk eens, ik wil dat je meer van de Bijbel leert, Yo quiero que sabes más de la Biblia, maar ik wil dat je leven wordt veranderd. pero yo quiero que cambies tu vida. Mijn doel is dat wanneer mensen naar de kerk komt, dat hij gaat anders naar huis. Praise God. Cuando vienen mi esperanza es cuando las personas vienen a la iglesia, que ellos vuelven a una nueva de una nueva manera. Amen. Nou, er is 3 dingen die een goede illustratie moet doen. Tres cosas que debe hacer una buena ilustración. Een goede illustratie moet iets onbekends leren door iets te gebruiken dat bekend is. Una buena ilustración debe enseñar algo desconocido usando algo que se conoce. Met andere woorden, een goede illustratie zal helpen om geestelijk dingen uit te leggen die u probeert te leren. En otras palabras, una buena ilustración ayudará a explicar lo espiritual que estás tratando de enseñar. Amen. Een goede illustratie, de andere point there is, een goede illustratie moet begrip brengen voor uw punten. Una buena ilustración debe aportar comprensión a sus puntos. Net als ik heb net gezegd, gebruik de illustratie om je punt uit te leggen. Y que usa la ilustración para aclarar tu punto. Vertel geen verhaal, praise God, alleen je wil een verhaal vertellen. No cuenten una historia porque solamente quiere contar una historia. Dat laatste, daar staat een goede illustratie zou moeten helpen om het punt toe te passen op het leven van de luisteraar. Y una buena ilustración debería ayudar a aplicar el punto a la vida de los oyentes. Amen. Ik blijf vertellen hoe ik heb een illustratie gebruikt in een van mijn preeks. Sigo contando que yo usé una vez una ilustración en una predicación. En ik heb de illustratie gebruikt hoe onkruid is net zoals zonde. Que como la mala planta es como un pecado. Als je niet het uithaalt bij de wortel, Cuando no lo arrancas desde la raíz, zal het altijd terugkomen. siempre volverá. Iedereen weet wat onkruid is. Todos saben que es unas grandes plantas. En iedereen weet hoe onkruid groeit terug als je het niet helemaal verbetert. Y cómo vuelve cuando nosotros no lo quitamos de todo. Amen. Praise God. Praise God. Amen. Waar vindt u goed illustraties? ¿Y dónde encuentras una buena ilustración? Wel, net als ik zei, kijk naar de natuurlijke wereld. Paulus gebruikte het menselijke lichaam. Mira el mundo natural. Pablo usa el cuerpo humano. Amen. Praise God. Kijk naar wat gebeurt er in de wereld om u heen. Mira los eventos actuales. Ik weet, tijdens de tijden van corona heb ik wel dat gebruikt, praise God. Y cuando estaba en el tiempo de corona, usaban la ilustración corona. Amen. Het belangrijkste is dat u eigen levenservaring gebruikt. Als u een verpleegster bent, gebruik dan de kennis. En als u een montuur bent, gebruik die kennis dan. Lo más importante es usar sus propias experiencias de vida. Si eres una enfermera, usa ese conocimiento. Y si eres mecánico, usa ese conocimiento. Amen. Ik had een heel goede preek een keertje gehoord van een jonge man. Y cuando yo escuché una vez una predicación sobre un joven. En hij was een montuur.
Y él era un mecánico. Amen. En hij heeft wel zijn kennis als monteur gebruikt om uit te leggen iets geestelijk aan ons. Y él usó su experiencia, su conocimiento sobre el mecanismo para explicar algo a nosotros. And it was heel interessant, praise God. Y era algo muy interesante. Praise God. En last point, en gebruik vooral de Bijbel. De Bijbel staat vol met illustraties, praise God. Y sobre todo usó la Biblia. La Biblia está llena de ilustraciones. Dat is wat ik vind wel eens, soms heel jammer. Y me parece muy triste, muy lastimosamente. Iemand gebruikt eigenlijk een illustratie vanuit het leven. Una persona usa una ilustración de la vida. En je weet dat er staat echt een goede voorbeeld van dat in de Bijbel. Pero se nota que hay una buena ilustración en la Biblia sobre esto. Amen. Als het, ik vind eigenlijk, ik probeer altijd het voorbeeld vanuit de Bijbel te gebruiken. Y yo siempre quiero usar el ejemplo de la Biblia. Amen. Ik bemoedig je oefenen met het gebruiken van illustratie. Y que siempre usa las ilustraciones. Amen. Hoe beter u ze kunt toepassen op uw punten, hoe beter uw preek of les invloed zal hebben op de mensen die naar u luisteren. Y cuando aplican en los puntos, más las personas más entenderán. Amen. Praise God. Het zal meer invloed op hen hebben. Praise God. Van a tener más influencia sobre eso. Ik herinner wel, was het dat er kwam iemand naar mij toe. Vino una vez alguien a mí. En ik ging over een preek dat ik wel gegeven bij huwelijk. Que yo he predicado sobre un ceremonia de un matrimonio. En ik had, was het een illustratie gebruikt van een vogel in een kooi. In een kooi, what do you call it? The cage. En el kooi. Kooi, ja. Pues yo estaba hablando sobre un pájaro que estaba en una jaula. En dat illustratie is echt, het vastgebleven in dat persoons herinnering. Y esa ilustración se quedó en la memoria de la persona. En ik kan wel meer van de preek herinneren, alleen vanwege dat illustratie. Y puede recordar más cosas de la predicación por causa de ese ejemplo. So illustraties can zeker je preek helpen. Las ilustraciones pueden ayudar la predicación. Amen, amen, amen. Nou, tot slot, het aanbrengen van de illustratie is een must. Sorry. Finalmente, la aplicación de la ilustración es imprescindible. Ja, en we geef niet alleen een illustratie, maar leg uit hoe de illustratie overeenkomt met je punt. Y no solo de una ilustración, sino que explique cómo la ilustración es similar a su punto. Amen. Praise God. Whoops, sorry. Amen. Indien nodig, leg het uit in detail. Nadat Jezus het verhaal van de saaier had verteld, legde hij de illustratie in detail uit. Si es necesario, explique en detalle. Después de que Jesús contó la historia del sembrador, explicó detalladamente la ilustración. Amen. Net als ik hou van illustraties. A mí me gustan las ilustraciones. Maar alsjeblieft, leg het uit waarom dit heeft te maken met je punt. Y explica, por favor, por qué tiene ese ver con el punto. Praise God, praise God. And then my last point for vanavond. Y el último punto para esta noche es: de illustratie is pas goed als de verbinding met de punt is gemaakt. Y la ilustración solo es buena cuando la conexión se hace al grano. Amen, praise God. Het is zo belangrijk. Es tan importante. Amen. Sta niet daar om een illustratie te geven over iemand. Y no estás dando a una ilustración sobre alguien. Ik vind dat, ik hou niet van dat.
No me gusta Ik heb predikers gehoord hoe they praat over iemand. que yo escuché una predicación que habló sobre alguien En ik vind dat is niet toepasselijk. y eso no es aplicable. Je moet heel voorzichtig zijn en je gebruikt zulke illustratie. Y tiene mucho cuidado con las ilustraciones. Alsjeblieft gebruik geen namen. No usa nombres En alsjeblieft gebruik dat je weet dat het was iemand in de kerk of zo. y más cuando no es cuando es una persona en la iglesia. Amen, praise God. Het moet, als je moet iemand gebruiken als een voorbeeld, Cuando necesitas usar una persona como un ejemplo, gebruik jezelf. usa tú mismo. Ik wees vaak naar mijn eigen zelf. Yo siempre me señalo a mí mismo. Amen. Ik ben niet alleen een goede voorbeeld, No soy solamente un buen ejemplo, maar soms ben ik ook een slecht voorbeeld. a veces también soy un mal ejemplo. En ik geef toe aan de mensen dat ik heb ook, ik strijd ook mee, praise God. Y a veces lo muestro a la persona que yo también lucho. Ik zeg vaak, ik ben gemaakt van vlees en bloed. Yo también soy hecho por carne y sangre. En ik heb ook een redder nodig. Y yo también necesito un salvador. Iemand waar ik wel naartoe ga wanneer ik heb tekortkomingen. Y a alguien, tú cuando me hace falta cosas. Amen, praise God. So, let us say, wees voorzichtig met het gebruiken van illustraties van mensen. Gebruik jezelf. Ten cuidado de usar como ilustración de las personas. Amen. En ik weet, vanavond heb ik wel gebruikt, dus ik heb gehoord predikers say dit en dat. Como el predicador dijo, yo esto y esto, Maar ik probeer dit in het algemeen te gebruiken. pero lo uso generalmente En ik probeer het op een wijze te laten zien hoe het heeft mij beïnvloed. y cómo influenció a mí. En wij al hebben dat meegemaakt. Y todos hemos experimentado esto. Wij hebben allemaal heel slecht preek gehoord. A veces he escuchado malas predicaciones. En bij allemaal was het moet het meemaken. Y todos necesitamos experimentar eso. Maar weet je, dat voor mij was eigenlijk een bemoediging voor mij om beter te doen. Y para mí eso eso me hizo sentir para hacerlo mejor para la próxima vez. Amen, praise God. Nou, ik heb net genoeg tijd voor vragen. Als iemand heeft wat vragen over wat ik heb behandeld vanavond. Ja, ik heb een vraag. Oké. Yo tengo una pregunta. Usted habló sobre puntos. U heeft over punten gesproken, maar hoe verbind je die punt A met die punt B en punt B met punt C? Ja. Hoe kan je dat het beste doen? Oké. Het is afhankelijk van wat u zal over spreken. Eso depende de que estás hablando. Kijk eens, wat ik bedoel bij er moet wel connectie, verbinding zijn tussen point A, B, C, D, E. Necesitas tener una transición de punto A a punto B, de punto B a punto C. Is your onderwerp. Eso es tu sujeto. Net als als iemand, let's praten over doctrine. Cuando alguien está hablando sobre las doctrinas, als je bent bezig over de doop in Jezus' naam. Cuando estás hablando sobre el bautismo en el nombre de Jesús. En je bent bezig over de doop te spreken. Y que tú estás hablando sobre el bautismo. Dan je punten zal eigenlijk allemaal over die onderwerp van de doop. Entonces todo el sujeto, todos los puntos se tratan sobre el sujeto, el bautismo. Ik wil mijn punt over de doop zal zijn, je moet gedoopt worden in Jezus' naam. Tú necesitas ser bautizados en el nombre de Jesús. Ander punt, je moet gedoopt worden in water. Necesitas ser bautizado con agua. Een van de punten is, je moet begeren voordat je wordt gedoopt. Sorry, boy.
Je moet bekeren voordat je wordt gedoopt. Necesita ser arrepentido para... Sorry, mag heeft u een moment? Ja. Sorry. Que necesita ser arrepentirse antes de bautizar. Zie, dat zijn allemaal punten, maar het gaat allemaal over de doop. Ese punto solo trata sobre el bautismo. Zo, je bent bezig, al die punten die ik heb al genoemd, Y yo estoy, los puntos que yo he nombrado, heb ik, die zijn, er is een verbond met elkaar. y hay una conexión de esto. Ja, hoort u me? Je begrijpt wat ik bedoel, Patrick? Ja, maar als ik nou... Ja, kijk, maar volgens... Je moet dan ergens een overgang zitten van punt A naar punt B. Er zit nog ergens een overgang. Nou, ja, was het, ik denk ik snap wat je bedoelt. Een transition from platform A to B. Wel, oké, kijk eens, in de voorbeeld dat ik heb al gegeven, was het, dat is meer een les. Oké? Aha. En waarschijnlijk had ik wel gewoon, punt 1, u moet bekeren van je zonde. Necesitas arrepentir del pecado. En dan nadat ik heb dat behandeld, dan ik zeg nou, punt 2 is, u moet gedoopt worden in Jezus' naam. Necesitas ser bautizado en nombre de Jesús. Oké? Maar als je bent aan het preken over iets, Cuando estás predicando sobre algo, net als zei, je moet een manier vinden om dat punt af te sluiten en naar die volgende te gaan. necesitas tener algo para terminar el punto y pasar al otro. En het neemt, weet je, dat is het komt door ervaring. Eso viene por experiencia. Het is net als je bent aan het leren om dat punt af te sluiten. Para terminar ese punto, En dan, hoe ga ik nu naar mijn volgende punt? y como voy a ir al otro punto. Het kan wel zijn, wij zijn aan het praten over, de makkelijkste is David en Goliath. Estamos hablando de David y Goliat. Misschien is je punt dat David heeft vijf kleine stenen vanuit die water genomen. David tomó 5 pequeñas piedras del agua. En misschien heb je wel in je begin voorbeelden te gebruiken hoe wij moeten klaar zijn voor de gevecht. Y de punto de sujeto es, estamos listos para la batalla. En en je begint te praten over hoe je bent aan het bidden en de 5 dingen om klaar te zijn om de gevecht is gebed en het woord van God en je maakt 5 dingen. Para terminar la batalla es para preparar para la batalla es oración, leer la palabra de Dios. En dan nadat je bent, je hebt dat gedaan, je kan zeggen, nadat je bent voorbereid, je begint te lopen naar je doel. Y cuando has terminado de preparar, tú vas a tu propósito. Net als David is naar de reis gegaan, Como David fue al gigante, moeten wij onze probleem aankijken. necesitamos mirar al problema. En nu ben ik in mijn volgende punt. Ik ga praten over hoe wij, je moet wel leren, eigenlijk van één punt af te sluiten en naar een ander punt te gaan. Para terminar un punto y seguir al otro punto. Maar dat is een groot probleem, net als met sommige mensen dat zijn bezig te prediken. Y ese es un problema que tienen las personas que están iniciando con predicar. They weten niet hoe dingen af te sluiten. No saben cómo terminar un punto. En dat zal onze de laatste les dat wij zal hebben.
Esa la última clase que vamos a tener is die afsluiting van je preek. es terminar la predicación. En je ziet het dat sommige mensen weten niet hoe de preek af te sluiten. Y hay personas que no saben terminar la predicación. En als je kan wel leren om te doen in je preek, je kan wel leren om je preek eindelijk te eindigen. Y cuando lo haces en la predica también sabes hacer cómo terminar la predicación. De enige verschil is wanneer je eindigt je hele preek, Y cuando terminas toda tu predicación, je geeft ook een klein overzicht, zeg maar, van alles wat je hebt al gezegd. entonces da una lista, ¿cómo se llama? Overzicht. Ja, Te vas a repasar las cosas que has hablado. ja. Zie View. ja, dankjewel. Dankjewel. What it is, dit is say, Patrick, oefen met het afsluiten van je punten en je zal ook kunnen afsluiten je hele preek. Necesitas aprender a terminar los puntos, también sabrá cómo terminar toda la predicación. Of samenvatting. But say, Un resumen. Een korte samenvatting op het laatst. Een kort samengevat. ja, En dan zeg je van, dit, en dan noem je die punten nog een keer op. Van, dus dit, dus dit, dus dit, dus dit. Zoiets. ja. Como un pequeño resumen que dices los puntos es este. What it helpt, kijk eens, Patrick, als je kan wel je punt afsluiten, Cuando sabes terminar los puntos, dan mensen zal niet in de war zijn wanneer je begint je volgende punt. entonces la persona no se confunde que es cuando inició el otro punto. They have geen twijfel dat je bent aan het praten over iets anders nu. Entonces no estás dudando que estás hablando sobre otra cosa. Begrijp je dat? Ajá. Ja, zie, ik denk, misschien heb je het ook ervaren, Yo también lo experimenté. dat je was aan het luisteren Cuando tú estás escuchando en op een gegeven moment de persoon was aan het praten over iets anders. y que la persona está hablando sobre otra cosa. En dan Wow. je denkt, is hij bezig met dezelfde punt of is dit een nieuw punt? ¿Eso es el mismo punto o es un nuevo punto? Zie wat ik bedoel? Daarom zeg ik wel, je moet leren om de luisteraar te zien dat ik ben klaar met dit punt, ik ga iets anders doen. Entonces, que la persona, los oidores saben que ya terminé con este punto y ya sigue el otro. En vaak, wanneer je begint dat nieuw punt, Y cuando inicia el punto, je wil understand that point with the word van God. tú quieres sostener el punto con la palabra de Dios. Net als wij zo dat voorbeeld dat ik heb al gegeven over David en Goliath. Y como, por ejemplo, un ejemplo de David y Goliat. Nadat ik had de point afgesloten van dat David was klaar, de dingen over dat hij is wel in die water gezocht voor de 5 stenen. Que como ese ejemplo que David escogió 5 piedras del agua. En nou ik begin te praten. En net als David begint te lopen naar zijn de reus. Y que ya caminé David al gigante. Moeten wij ook onze problemen confronteren. También necesitamos confrontar nuestros problemas. Weet je, de Bijbel zegt. La Biblia dice. Zie nou, dat geeft een goede inleiding, zodat ik hem wel mijn volgende point geven. Eso me da una buena introducción para darme el siguiente punto. En dan kunnen bevestigen door het woord van God. Y afirmar por la palabra de Dios. Mijn gedachte dat ik moet mijn probleem confronteren. Que necesita confrontar mi problema. Amen. Praise God. See, and then that's hoe je, that's hoe je de overgang maakt. Así lo hace la transición. Amen. Ik wens dat iemand had mij dit verteld toen ik begon de prediken. Sorry, u wilde dat iemand dat uitlegde? Hij zei, ik wens dat iemand had mij dit verteld toen ik begon te prediken. Yo deseaba que alguien me enseñaba esto.
Me explicaba Patrick, esto. ik heb dezelfde vragen dat je stelt, hoor. Sorry, boy. Ik heb dezelfde vragen dat u stelt. Yo tenía la misma pregunta que yo tenía la misma pregunta. En er was niemand om mij dat te vertellen. Y no había nadie que me explicaba. Amen. Praise God. Heeft iemand anders een vraag? Ik weet niet. Dit is good. This is good. Amen. Broer, heeft u toevallig een voorbeeld van een preek? Dat we kunnen kijken dat het wel goed is en dat het wat het beter had gekund? Nou, was het. Het is afhankelijk. Kijk eens, als je wil een voorbeeld hebben van. Afgelopen woensdags Bijbelstudie. Por ejemplo, un ejemplo de una predicación que no fue tan bien, comparado con una predicación que sí está bien, que sí estaba bien. Ik heb die Psalms 23 vers 3 verdeeld in 3 onderwerpen. Entonces yo dividía Salmo 23, versículo 3, en 3 sujetos. En dan zei ik, wanneer ik geef les, ik hou van punten te geven. Punt 1, punt 2, punt 3. Y a mí me gusta punto número 1, punto número 2, punto número 3. En ik heb het verdeeld in 3. Entonces dividí en 3 puntos. Ik heb die vers verdeeld in hij leidt mij En me guía in het pad, in het paden van gerechtigheid. Sorry, in En het het- spoor van gerechtigheid in de oude vertaling. In de spoor van. en el camino de justicia En de laatste was voor zijn naams wil. por la voluntad de su nombre. En ik heb elke, was het met de eerste begonnen en ik heb versen gegeven. Zie, ik ben van één Yo naar de inicié- andere gegaan. Yo inicié de los tres sujetos y ¿cómo se llama eso? Los sustentó con los versículos bíblicos. Maar eigenlijk, als je het zo net in een preek doen, Y cuando lo hago en una predicación, in plaats van just gewoon mijn titel te geven voor de punt, en dat was punt 1. Dit is, y en una predicación digo, ese es punto número 1. had ik wel misschien een inleiding gegeven voor dat punt. Este punto daba una introducción para este punto. Ik zeg maar, just gewoon, we hebben net gelezen dat de Heer zal mij leiden. Y hemos leído que el Señor nos guía. Wat betekent dat? ¿Y qué significa esto? Wat is het om geleid te worden door de Heer Jezus Christus? ¿Y qué es ser guiado por el Señor Jesucristo? En dan begin ik mijn punt te maken. Y ya estoy iniciando el punto. En dezelfde manier dat ik moet dat punt afsluiten in een Bijbelstudie, moet ik het afsluiten in een preek. Y cuando termino en un estudio bíblico, también debo terminar en una predicación. Wat is het verschil is, het is makkelijker in een Bijbelstudie te doen, Es más fácil hacer en un estudio bíblico, omdat je geeft je punt heel duidelijk. Dit is mijn punt. Hij leidt mij. porque tú das claramente el punto. Dios me guía. Amen. Praise God. Help that, Patrick? Es zeker. Oké. Amen. Praise God. Amen. Als heeft iemand anders vragen over wat ik heb uitgelegd vanavond? ¿Hay otra persona que tiene una pregunta? Amen. Je maakt mij altijd schrijven. Siempre me puedes escribir. Amen. Nou, ik wil even ik hoop dat het was heel duidelijk aan het begin van dit les. Queda muy claro en el inicio de la clase Ik heb gezegd dat voor iedereen dat preekt in kampen, que toda persona que predica en campen, dat de huiswerk is verplicht. que el trabajo es obligado, Amen. es una obligación. Als je bent van plan om in kampen te preken, je moet je huiswerk doen. Cuando quieres predicar en campen necesitas hacer la tarea. Anders, het spijt mij,
dan je gaat niet preken. Entonces me excusas, entonces no vas a predicar. Amen. Ik vind het jammer dat ik moet zo streng zijn. Y me parece muy mal que así estoy así de estricto. Maar zo belangrijk het is, dat is hoe belangrijk ik vind om het is zo belangrijk om het woord van God goed te communiceren. Y que es tan importante que debemos comunicar muy bien la palabra de Dios. Amen. That is what it is om te preken. Y eso es tan importante que de predicar. Om goed te communiceren wat God heeft op je hart gelegd. Para comunicar bien que Dios ha puesto sobre nuestro corazón. Wat nut heeft het als God geeft u een woord? Y qué utilidad tiene que la palabra de Dios En le da una palabra en je kan het niet goed aan mij communiceren. y que no le puede comunicar bien. Amen. Praise God. Amen. So, doe je best om de huiswerk te doen en naar mij toe te sturen. Y hay que hacer bien la tarea para hacer bien la tarea y enviármelo. Amen. So, op dit point nu heb je wel een vers, een titel, een introductie en die punten, je moet de punten uitschrijven. Y ya necesitas escribir los puntos. In other words, je hoeft niet, in other words, a global, Patrick, hoe zeg je dat? In other words, ik wil alleen de punten hebben. In other words, ik wil over dit praten, ik wil over dat praten en ik wil over dat praten. Je hoeft niet alles uit te schrijven. Yo quiero solamente los puntos y no necesitas escribir todo en detalles. Okay? Global bedoelt u? Ja, globaal. Ja, globaal. Ja. Amen. Amen. Solamente concreto que quieres hablar los puntos que sobre que vas a predicar. Ajá. En je kunt wel in Nederlands of Spaans, het maakt niet uit. Ik kan dat ook vertalen, het is geen probleem. No importa que sea en holandés o en español, yo lo traduciría. Amen. Ik heb jullie mijn e-mailadres gegeven en je kan ook het via WhatsApp, het maakt niet uit voor mij. Y no es un problema que es por WhatsApp o por correo electrónico. Amen. Praise God. Andere vragen? Oké, laten we bidden en besluiten. Vamos a orar para terminar. Amen. Yo hacer una pregunta. Hoor John heeft een vraag. Ja. La tarea que se va a hacer es sobre lo que miramos ahorita. Ja. Sobre los puntos. Bueno, o sea, es mucho o solamente lo que es el título con los... El título, el sujeto, el versículo y los puntos que se tratan. O sea, el título y los versículos. Ja. Ja. En de punten, toch? Mooi. En de introductie. La introducción. Ja. En dan de punten. Y los puntos. ¿Completa o...? No todavía la predicación concreta, solamente los puntos. Ja. Para Eso, hermano, ¿cuáles son los puntos? Eso es porque... Ja, die broeder. Wat zijn de punten, broer? Ja, broeder Leonardo stuurde mij. Dat was het. Wat was het weer? Even kijken. Ja, hij was. Brother Leonardo wil over de eenheid van God spreken. Hermano Leonardo, ¿quieres hablar sobre la unicidad de Dios? Heel goede was het onderwerp voor een Bijbelstudie. Es un buen sujeto para un estudio bíblico. En wat Brother Leonardo moet doen, Que hermano Leonardo necesita hacer is beslissen welke punten dat hij wil behandelen over de eenheid van God.
¿De qué puntos de la unicidad quiere hablar? Misschien een van de punten is dat hij wil eerst behandelen is wat the Oude Testament zegt over de eenheid van God. ¿Qué dice, dice el Antiguo Testamento sobre la unidad de Dios? Wat de Nieuwe Testament zegt over de eenheid van God. ¿Qué dice el Nuevo Testamento sobre la unicidad de Dios? Misschien wil je vergelijkingen maken met wat misschien een van je points zal zijn een vergelijking met die Oude en Nieuwe Testament. De pronto la comparación es que tú quieres un punto es que quieres comparar el Nuevo con el Antiguo Testamento sobre la unicidad de Dios. En dat is genoeg. Y eso ya es suficiente. Amen. Net als je probeert je te leren, het hoeft niet een heel groot Bijbelstudie, een preek te zijn. Eso no necesita ser una predicación detalladamente. Als je kan wel leren, het gewoon, zeg maar, alleen 3 punten te maken, praise God. De escribir solamente 3 puntos. That's the begin, praise God. Eso es el inicio. En ik weet dat later je zal leren om meer te doen. Y después eso te enseña a hacer más puntos en el futuro. En ik zal mij niet verbazen als je begint punten te maken. Y yo no voy a sorprender cuando vas a hacer unos puntos. Dat God zal je laten zien andere dingen. Zal andere dingen aan je geven, praise God. Y cuando Dios te va a dar otras cosas. Amen, praise God. Amén. Vertrouw op de Heer. Confía en el Señor. Amen. Amén. En als je vragen hebt en wil advies hebben, vraag me. Y cuando quieras un consejo, pregúntame. Ik vind het niet erg met je erover te praten. Y para mí no es un problema de hablar sobre eso. En als ik moet Patrick uit zijn bed bellen om te vertalen, het is oké. Is goed hoor. Is goed. Amen. Praise God. Oké. Amen. Well, dankjewel. Is dat al? Is dat al de vragen? ¿Esas son todas las preguntas? Amen. En dan we'll sluiten in gebed. Praise God. Vamos a terminar en oración. Amen. Let's bid and praise God samen. Amen. Ik Amen. ben zo blij voor al jullie mannen dat willen het woord van God prediken. Praise God. Que yo estoy muy contento con los hombres, con los varones de Dios que quieren predicar. Amen. Ik vind dat God zal meer mensen inspireren en op te staan en het woord van God te prediken. Y que que Dios inspire a más personas para predicar. Amen. We hebben grote land om te breken hier in Nederland. Tenemos un gran país para predicar todavía. Amen. En mensen moeten het woord van God horen. Y las personas deben escuchar la palabra de Dios. Amen. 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 Let's bid. Praise God. Halleluja. Heer Jezus, ik dank u en prijs voor alle mannen dat heeft al geluisterd vanavond, Heer. Ik ben zo dankbaar, Heer, dat hij hebben hart om te leren, om het woord van God dat hij heeft gekregen, om te spreken, halleluja. In Jezus' naam, om effectief te communiceren wat u heeft aan hun gegeven, Heer Jezus. Dat het woord van God zal uitgaan met kracht en macht, halleluja. O Heer, zegen al deze mannen in Jezus' naam. Wees met hen, ik bid dit vanavond. Laat het in hun hart komen. Ik bid dit in Jezus' naam, halleluja. In de nombre Jezus, in Jezus' naam. Amen. Amen. God zegen jullie allemaal. Dankjewel. Amen. Amen. Dankjewel Patrick voor het vertalen. Geen door. God zegen. God zegen Leonardo, Joel, Jefferson, John. Praise God. Amen. Goed zegen. Amen. God zegen. Deels met dingen. Amen. Amen. Fijne avond. Halleluja. Amen. Amen. Adios. God zegen. Uitstekend.